Dames en heren, en welkom bij een nieuwe video op het YouTube-kanaal van Darts Actueel. Vandaag hebben we een Eurotour-debutant hier bij ons als interviewgast. Het is Gian van Veen. Gian, je gaat binnenkort op de Eurotour spelen. Daar moet je blij mee zijn, denk ik, of niet? Ja. Ja, zeker. Ja, nee, was een mooie dag inderdaad voor de kwalificatie in Riza. Dus nee, ben ik heel blij mee. Ja, je gaat inderdaad spelen voor de German Darts Championship. Ja, die namen maken niet zo heel veel uit. Maar laten we even kijken naar die... neem ons mee naar die dag. Die kwalificatiedag voor associate members. Dus dat eigenlijk voor de niet-tourkaarthouders. Twee plekken staan daar open. Ja. Met wat voor gevoel ging je daar überhaupt naartoe? Want ja, de kans is natuurlijk niet heel groot dat je zo'n ticket pakt. Maar toch... Nee, ja, ja, het was natuurlijk altijd maar de vraag hoeveel man er natuurlijk op afkwamen. Want er waren redelijk wat deelnemers bij de Q-School, dus er mochten heel veel deelnemers ook naartoe. Ja. Maar uiteindelijk waren we met 23 of 24 deelnemers. Dus dat viel eigenlijk wel, nou ja, voor mij mee. Want daardoor was de kans natuurlijk groter dat je een ticket pakt. Maar ja, qua gevoel dat ik naartoe ging was lastig. Ja, heel twijfelend, want dat weekend ervoor had ik een development tour weekend op het programma staan. Alleen door een positieve coronatest kon ik daar helaas niet naartoe. Aha, ja. Dus ja, het was nog een beetje twijfelend en afwachten of dat ik wel naar de Eurotour kwalificatie kon. Maar ik was gelukkig klachtenvrij, negatieve test weer, dus ik kon weer gaan. Dus ja, dat was eigenlijk wel een leuke bonus na een tegenvallend weekend eigenlijk. Ja, ja, ik wilde je daar inderdaad over vragen, maar je hebt mijn vraag al beantwoord. Zo'n kwalificatie, je zegt al, het is, als je kijkt naar het PDC-systeem, is het misschien een van de raarste qualifiers die nog steeds op het programma staat. Meestal komen er inderdaad niet eens meer dan 30 deelnemers op af. Nee. Jij moet ook helemaal naar Duitsland afreizen om daar misschien een ticket te pakken. Is dat ook een beetje een raar gevoel om in zo'n zaal te zitten met amper 20 man? Ja, ja, het is het wel. Het is natuurlijk doodstil in zo'n zaal. Ja. Dus je hoort alles. Dus normaal is het wel de bedoeling natuurlijk dat in de zaal ook stil is. Maar tijdens een challenge tour heb je daar 200 man. Dus ja, dan hoor je natuurlijk altijd wel iets met achtergrondgeluid of geroezemoes. Maar nee, ja, nu waren we met 20 man dus echt doodstil. Dus ja, dat was wel even wennen inderdaad. Maar nee, beviel me eigenlijk wel. Ja, dat beviel je zeker. We gaan even kijken naar die wedstrijden. 3 wedstrijden had je nodig om dat ticket te pakken. Wedstrijd nummer 1 met 5-1 van Patrick Bühle, de Belg. Meteen al met eigenlijk een enorm goed niveau, 92 gemiddeld. Dacht je toen al van, misschien zit er wel meer in vandaag? Ja, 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 de laatste tijd ben ik sowieso wel redelijk in vorm. Dus ja, het kwam ook niet voor mijn gevoel, zeg maar, die wedstrijd ook uit de lucht vallen. Dus ik voelde me ook wel goed. Dus nee, ja. Maar ja, als je dan natuurlijk 5-1 wint van Patrick Bühle, is gewoon een goede darter. Met een 164 finish nog voor de wedstrijd. Kijk. Dus dan, toen had ik natuurlijk wel meteen het gevoel dat ik er lekker in zat, inderdaad. Ja. En dus ja, dan wordt het natuurlijk alleen maar leuker. Tweede wedstrijd win je ook met een nog betere gemiddelde. 5-2 van Sven van Dunn. Dan de finale eigenlijk, hè. Half finale officieel, maar de finale voor het ticket. Tegen Danny van Trijp. Iemand die al... Die recent nog op de Eurotour stond. Ja. Had je daar nog zenuwen voor of zo? Dat je dacht van, oké, nu gaat het er echt om. Nu kan ik mijn debuut maken, zo direct. Ja, voor de wedstrijd wel. Voor de wedstrijd dacht ik, ja, weet je, het is natuurlijk nog 1 wedstrijd. En dan sta je op een kleine doel, zeg maar, van de afgelopen paar jaar. Natuurlijk was dat Eurotour halen is natuurlijk dan... Als je naar Q-School gaat, als je geen tourkaart haalt, is dat gewoon een doel. Dus ja, voor de wedstrijd dacht ik wel, oké, nog 1 wedstrijd, nu moet het gebeuren. En tijdens de eerste leg spookte het nog door mijn hoofd, maar op een gegeven moment kwam ik er zo lekker in. En Danny miste een paar dubbels, waardoor ik in kon stappen. Dus ja, toen werd het zo 2, 3, 4-0 en dan ebt dat ook wel weg. Dan ja, op een gegeven moment voel je gewoon dat je hem binnen hebt. Ja, dus nee, toen... ja, uiteindelijk zeker met de matchdarts, weinig last van. En toen had je hem binnen, het laatste pijl. Wat deed je toen? Ik weet niet wie je had meegenomen, misschien je ouders of zo, of je vader? Nee, ik was alleen. Eigenlijk van tevoren, ja, weet je, dan spookt van alles door je hoofd. Nou, wat als ik win, wat doe ik dan? Maar nee, eigenlijk bleef ik heel rustig. En gewoon met anderen, want Owen Roelofs bijvoorbeeld, die was er ook. En die kwam ook meteen naar me toe en zo. Dus gewoon een beetje onderling. Maar eerst vol ongeloof eigenlijk. Ja.
Ja, want je gaat zo direct op de Eurotour spelen. Ja, natuurlijk. Ja. Sowieso een hele mooie tour om op te spelen met de grootste darters van de aarde. En je gaat zo direct ook tegen een darter spelen. Ik heb even een lijstje gemaakt wie er al staan. Je kan zomaar spelen tegen een Daryl Gurney, Van der Voort, Suljevic of Adrian Lewis zelfs. Dat zijn de ongeplaatste spelers. Waar hoop je op? Hoop je op een mooie naam of hoop je toch op gewoon nog een rondje verder te komen natuurlijk? Allebei misschien. Ja, natuurlijk. Ja, ik weet eigenlijk niet zo goed waar ik op hoop. Ik heb er ook al even over nagedacht inderdaad. En voor mij is het ook een beetje nieuw, zeg maar, zo'n podium met alle atmosfeer eromheen. Dus daar zal vast ook wel wat spanning bij komen kijken. Aan de ene kant hoop je dan op een grote naam, zodat je van jezelf ook niet verwacht dat je hem zomaar wint, zodat je vrij uit kan gooien. Maar natuurlijk kom je daarheen om verder te komen. Dus ja, dat heeft weer de andere kant. Dus misschien, ja, als je dan een iets mindere krijgt, is dat natuurlijk ook lekker. Maar ja, nee, ik laat uiteindelijk op me afkomen met de loting. Dus we gaan het zien. Ja, we gaan het inderdaad zien. Toch, je zei zelf, het kwam niet echt uit de lucht vallen. In ieder geval het goede niveau dan, hè. Mm-hmm. Toch kan je het zeker wel een verrassing noemen dat jij nu dit ticket pakt. Ja. Op de Challenge Tour speelde je goede gemiddeldes. Je haalde één keer de laatste 16. De afgelopen 2 jaar heb je natuurlijk, of hebben we, niet heel veel darttoernooien kunnen spelen. Hoe heb je dat niveau toch op peil kunnen houden en eigenlijk nog wel hoger dan dat je eerst was? Ja, eigenlijk is het alleen maar omhoog gegaan sinds de corona inderdaad. Want voor de corona dan haalde ik de 90, 95 gemiddelde echt niet. Maar toen in de corona was het vooral veel thuis zitten. Ik werk in de horeca, dus ik had ook geen werk. Mm-hmm. En dus ik had heel veel tijd om te trainen eigenlijk. En ik heb veel online toernooien gegooid. Daar heb ik ook een nieuwe sponsor uit gekregen, MacDarts, mijn management. Dus dat heeft me eigenlijk zoveel vertrouwen ook gegeven. Veel ook goede namen verslagen. Online toernooi tegen Engelsen. Heel hoog niveau. En daar ben ik eigenlijk alleen maar beter en beter uit geworden. Mm-hmm. En daar heb ik uiteindelijk meegenomen naar het toernooi. Dus voor mij heeft dat gedeelte van de corona in ieder geval wel goed uitgepakt. Ja, blijkt. Ja, bijzonder dat het voor sommige spelers inderdaad juist wel goed is. Of ja, goed gebleken is. Even over jouw toekomst. Hè. Je gaat nu eigenlijk je debuut maken op het PDC-podium. Je bent ook een onderdeel van het Nederlands team bij de Softip. Ja. Waar gaat het naartoe? Softip, Steeltip? Wat vind je eigenlijk leuker om te doen? Steeltip, jawel. 100% Steeltip. Eén laatste vraag nog. Je hebt een aantal WDF-titels bij de jeugd gewonnen zelfs. Dus je was een van de betere darters in de jeugd van Nederland. Is die stap van jeugd naar een volwassen darter, waar je in principe nu nog mee bezig bent natuurlijk, is dat een lastige stap om te maken, vind je? Ja, vanaf de NDP naar bijvoorbeeld een Challenge Tour of zoals nu een Eurotour, zeker, ja. De Development Tour helpt je daar wel heel erg bij, vind ik. Ik heb ook 2 jaar lang de Development Tour gegooid met het niveau dat ik er gewoon niet aankwam. Mm-hmm. Maar daarin heb ik wel zoveel ervaring op gedaan dat ik nu daar niet gewoon heen ga, weet je wel. En dan gewoon weet wat ik kan verwachten. Dus ik vind dat mezelf wel heel erg heeft geholpen. Maar ja, ik vind de stap zeker lastig geweest. Het is natuurlijk een heel ander niveau, een heel andere omgeving. En dat maakt het alleen maar lastiger. Maar ik ben wel blij dat het nu de goede kant op gaat, in ieder geval. Ja, het is je gelukt. Kwalificatie voor de Eurotour. Er zullen heel veel jongens jaloers op zijn. Ja, 1000 pond zal zo direct in de pocket zijn. Mooie ervaring, Rijker. Veel succes, Gian. En dankjewel voor het interview. Dankjewel. Ja, geen probleem. Ja, ook bedankt.